schaarste, dat bestaat niet. Dat is het thema van het werkcongres Zuidwest-Friesland. Geen werkfestival dit jaar, maar misschien nog wel iets veel interessanters. Want hoe zorg je ervoor dat je in deze overspannen arbeidsmarkt de juiste mensen vindt? Ja. Op het werkcongres vertellen we jullie hier alles over. Met de beste sprekers over dit thema. Met onder andere Jouke van Dijk, professor aan de Rijksuniversiteit Groningen, vertelt over de ontwikkelingen op de regionale arbeidsmarkt. Een professor? Nou, daar kunnen we wat van leren. Weet je wie trouwens ook komt? Sander Heijnen. Sander is van BNNVARA, van Scheefgroei. Weet je wat hij komt doen? Hij komt ons iets vertellen over de mismatch op de arbeidsmarkt. We interviewen vrouwelijke topondernemsters uit Sneek over hun visie op de huidige arbeidsmarkt. Met als klap op de vuurpijl topspreker Arjan Banach. Hij neemt je mee in de wereld over werkgeluk. Psst, gelukkige werknemers presteren beter. En natuurlijk zijn er ook workshops. Want ja, we gaan niet de hele tijd in de luie stoel zitten. En natuurlijk hebben we drankjes en lekkere happen. Gooi je. We beginnen om 16:30 uur. Je kunt overdag gewoon doorwerken, zolang de schaarste nog niet opgelost is. Werkcongres Schaarste bestaat niet. 18 mei van der Valk Sneek. Schrijf je nu in.